Goeiedag, dit is Omroep Knillers. Mooi een besprek van een Friestalig tijdschrift. Nu hebben we er nog maar 12 van. En dit keer is de mannen ombar. Even zien hier. Nummer 12 van Jaargang 8. Zullen we eens even een beetje in beeld brengen. Ja, dat is Tjibbe Hoogriemstra. Die op een fastside staat, mooi zijn hondje. Nou, zit ik een mooi peteer verder in, mooi Tjibbe. Dat is een schilder. Ja, en dan zie ik al dat het net helemaal een literair tijdschrift is. De mannen, dat zit ik van oren cultuur, zat er ook. Ach ja. Dat niet best dat trottoir hier ook bij je, maar dat werd nog ooit er ook horen smitten. Ik vind het al niet. Trottoir, maar het weer apart. Jawohl. Goed. Wat zit er in jullie? Dan doe ik, nou, eens even zien hier. Wat zullen we eens even erbij hebben? Ja, zo wat gelul alweer. Het is net een min aflevering, vind ik. Er zit wel een heel lang verhaal in van Wilco Berga, maar dat heb ik nog niet lezen. Ja, ik sta die verhaal altijd door. En dan lees ik ik lees het wel een keer. Ja. Maar ja, in eerste instantie we ze dan oorslaan. Eerst de besprekken altijd, vind ik. Ik dat 4 woord nieuwsgierigst. Nou, zit een mooi peteer in. Ja. Nieuwsgierig peteer in elk geval. Mooi Geert de Vries. Geert de Vries. Wacht even weer. Brengen we Geert ook even in beeld. Zo, waar is die? Op Geert. Zet hem op. Ja. Hij komt er al. Nou, dat is Geert de Vries. Die is directeur geworden en geen programmamaker meer. Ja. Nee, ik ben net uit het beeld eruit zien, zeg het. Ja, goed. Zo, nou. Geert de Vries. Ja, die site van Omroep Friesland, die had altijd een soort van cultuurdingen. Maar in die het in het doetijd praten. Want wat Omroep Friesland een cultuur docht, het is om te spuien. Zo, André Braalt zit er ook in, maar een leuk stukje. Een stukje voor een predikant. Nou, het slavenoor. Een stukje van Willem Winters ben ik al, ja, die stukjes ben altijd wel aardig. Dus even zien, die zijn nou oeroen van enzovoort heen naar de mannen. Als je in die van 2 walsje ziet, dat is mooi best. Riobleer. Pimmantjes niet. Wat muziek maakt je ook. Ik ken ze net. Poëzie van Jan Kleefstra, ja, dat is een nieuwsgierige poëzie wel, ja. Een besprek van Jos Haan hoe de spiegel van de Friese poëzie. Jos Haan die bepalen wil wat voor poëzie er schreeuwen worden mooi. Dat bepaalde zo het poëzie net schreeuwen worden mooi. Had je heel goed bedoeld, maar ik ben het dus net mooi eens. Zo, Nienke Laverman. Ik zal ze even zien dat ik er naar je cd in het downloaden kan. Want ik betel je er net voor. Ik betel je nooit van muziek trouwens. Nienke Laverman had in Mongolië geweest. Nou ja, zet er neer van oerhouten leuk. Ja, muziek, maar geen rare kwaal. Een paar DNA, onwinsten, bigglies, nou ja, dat maar. Een nieuwsgierig stukje van Hate Griepstra over het verfriskend van Emily Dickinson. Ja, Griepstra die het boek van
Hoe de Watman ik weer. Arne Watman bestuderen, Frieske verzen leren. Die heb ik hier ook. Laat je net op deze tafel. Maar die heb ik ook. Maar ik had er naar niet lezen. Dat komt toch. Zo. Een stuk van Elske Scotanus. Nou ja. Ze is natuurlijk altijd negatief deze keer. Je doet facelift. Een mondelmooi verhaal. Nou. Epidam zit er alweer in. Hoe de verfrissing van een Matthäus-persoon. Ik heb een hekel aan een Matthäus-persoon. Ik ken het net oneer, al is het nog zo. Dus. Maar het is bijvoorbeeld mij keer goed hoe het dammachine oorzetting omgaat. En machine twijfels over het correcte wet. Jakkers, Hendel. Dat is nog veel slimmer. Dus laten we ook hoor. Een stuk Diet Huber van Jan van der Weg. Dat mag ik nog lezen. Zo, het zit al lekker op. En dan zit er nog een stuk van Geert van der Meer over Paradise Lost. Dat had van John Milton, dat had er oorzetten. Ik had me wel nieuwsgierig, maar ik ben er net een dag om. Nou, we zijn een rare tekening van waar anders. Nou, en hier kom maar weer uit. Zo, tot de volgende keer.